Een IMF-delegatie van 9 personen onder leiding van Anastasia Husina is momenteel in Suriname. Zij zullen voor de 4e keer de stand van zaken opmaken van het programma dat met Suriname is overeengekomen. De beleidsgesprekken begonnen op 1 november en eindigen op 8 november. De counterpart is het ministerie van Financiën en Planning met minister Stanley Ragubarsing aan het hoofd van de Surinaamse delegatie. Suriname en het IMF zijn in december 2021 een programma voor 36 maanden overeengekomen. Het doel van het programma is om het herstelplan van de overheid te ondersteunen. De fascinerende rotstekeningen van Werepai zijn vereeuwigd in de nieuwste publicatie van het Surinaams Museum. Foto's, tekeningen en beschrijvingen van alle 313 rotstekeningen zijn opgenomen in dit boek. Daarmee is de unieke verzameling nu ook toegankelijk voor iedereen die niet naar Zuidwest-Suriname kan reizen. Het boek is opgedragen aan de trio die het bestaan van Werepai in het jaar 2000 wereldkundig maakten. Het erfgoed heet in de volksmond de Grotten van Werepai. Het boek over Werepai telt 400 pagina's, weegt 2,5 kilo en is verschenen als nummer 10 in de serie Libri Musei Surinamensis, Surimansis van het Surinaams Museum. Het boek is op 28 oktober aangeboden aan diverse bibliotheken. En bij controlewerkzaamheden van de ECD in een supermarkt in het resort Lelydorp is de dienst gestuit op een te hoge prijs op aardappelen. Gaande het onderzoek overhandigde de eigenaar van de supermarkt een nota die heel onduidelijk is. Hierdoor kon de winstmarge op de aardappelen ook niet worden berekend. Deze goederen zijn op 27 oktober in beslag genomen en in opdracht van de officier van justitie bij het parket van de procureur-generaal op 2 november aan verschillende sociale instanties gedoneerd.